een Rotterdamse zanger hier in het stadion met een belangrijke rol morgen. Vertel. Ja, morgen wordt een heel speciale dag, want 2 jaar geleden zong ik het Hymne di Curaçao. Dat is het volkslied van Curaçao. En Curaçao speelde waanzinnig. Fantastische wedstrijd hebben ze afgeleverd. Dit jaar wordt het Curaçao Nederland. Nou, het eerste uiteraard dat ik dan Hymne di Curaçao zal zingen. Maar ook heel bijzonder dit jaar dat ik ook het Nederlandse volkslied zal zingen. Het is een grote eer om dat te doen. Dwingkamp is de 2-0, gaat uit door een vangnegen. Een slagperk voor Nederland, tweede opman, Sharon Scoop. Boven de speaker komen we hier niet uit natuurlijk. Maar ook een bijzondere wedstrijd, want ja, Curaçao en honkbal hier in Rotterdam. Ja, dat gaat bijna hand in hand en morgen is het gewoon, zijn de tegenstanders. Nou ja, Curaçao is natuurlijk honkbal. Nederland is hoofdzakelijk voetbal, maar vergis je niet. Ze zijn waanzinnig goed in honkbal. Maar we zullen morgen wel een wedstrijd hebben die ontzettend veel... spanning zal geven. En dat hebben de mensen hier nodig. Want je ziet vandaag ook volle bak. Dus morgen zal het echt erom gaan. En ik weet wel zeker dat het heel spannend wordt. Maar je voelt natuurlijk waar mijn hart naartoe gaat. Hè? Ik was er al bang voor inderdaad. Dit toernooi is één keer om het jaar in Haarlem en dan weer hier. Wat maakt het toernooi in Rotterdam altijd speciaal om hier te zijn? Nou, ik moet je eerlijk zeggen, Rotterdam is dan natuurlijk een wereldstad, havenstad van de wereld, grootste havenstad van de wereld. Heeft al ontzettend veel te bieden. Kijk maar naar de concerten, Ahoy, alles erop en eraan. De jazzfestivals, ontzettend veel evenementen. Dus men is bijna gewend al. Rotterdam wordt op de kaart gezet. En voor mij is het natuurlijk ook een eer om daar deel van te mogen zijn. Om Rotterdam mede op de kaart te zetten. Zowel met het Hymne di Curaçao als het Nederlands volkslied. Moet je op dit moment niet in Ahoy staan? Ik had wel graag in Ahoy gestaan, maar ik heb wel een uitnodiging voor Curaçao Jazz Festival.